als ik dat dan zie, weet je wel, dan begint je bloed eigenlijk te kriebelen en dan wil ik dat gelijk zelf doen eigenlijk. Ja, dat zit in je lichaam, ik weet het niet. Ja, een beetje onrustig en dan zou ik het liefst achter dat stuur willen gaan. Als klein jochie raakte hij betoverd door trolleybussen. Geboren en getogen Arnhemmer Benny Aalbers voelt zich één met de trolley. Zodra het kon, werd hij buschauffeur. En dat bleef hij 40 jaar lang. Totdat hij vanwege zijn gezondheid moest stoppen. Je kunt aan de bovenleiding zien of er eentje aankomt. Dan begint de draad en weet je wat te trillen. Goedemorgen. Ja, ik zit eigenlijk op de verkeerde stoel. Ik weet maar eigenlijk voorin zitten. Maar ja, ik vind het altijd een machtig voertuig. Dat blijf ik altijd wel zeggen van een bus. Van deze trolleybussen. Dus het, ja, eerlijk. Je hebt nou een heel raar gevoel hier van binnen, weet je wel. Dat dan, net of het dat je weer terug bent, laat ik het zo zeggen. Dus, dat vind ik het mooiste ervan. Ik vind het heerlijk. Die trolley ligt altijd die ligt in je hart. En dat, ja, dat, ik kan er niks aan doen. Dat zit in mij. En dat krijg ik er ook nooit meer uit. Ik weet niet wat het is. Dus. Zou ik straks heel even achter stuur mogen zitten? Ja. Mag ook de dienst afmaken, Benny. Hoor je wat hij zegt? Eh? Ik mag ook de dienst afmaken. Ik weet nou precies hoe het allemaal werkt. Ik zou zo weer kunnen rijden, hoor. Ik zou zo weer willen doen. Ik ben als een kind zo blij weer. Hij mag het weer gaan doen. Ik had best zelf nog even een stukje meer willen rijden natuurlijk. Hè. Als klein jongetje heb ik altijd graag buschauffeur willen worden. En mijn droom is in feite uitgekomen, want ik heb 40 jaar bij dat bedrijf gezeten. En het was eigenlijk zo erg dat ik eigenlijk mijn dieseldiensten die ik dan had, ruilde voor een trolleydienst. En of die nou een kwartier later was of een half uur, dat maakte mij niks uit als ik maar trolley kon rijden. Voor Benny is een trolley niet te vergelijken met een gewone bus. Het zoemende geluid, de machtige techniek, het is allemaal zo veel spannender. Kijk eens naar de bovenleiding, wissels, kruisingen, wat je ook overal ziet hangen. Als je uit moest wijken, zal men zeggen, of in een bocht moest rijden met bochten hier in de stad. En dan zie je dan wel eens dat er eentje van de bovenleiding afvliegt. En dat gebeurt ook nog wel eens. Als je dat eenmaal onder de knie hebt, dan wil je niet anders meer. Echt, dat meen ik. En daarom verzamelde Benny echt alles van de trolleybus sinds de jaren 50. Zijn enorme collectie is nu te zien in een heus trolleymuseum. Ik zal nooit uit Arnhem weggaan. En zolang die trolley er blijven staan, blijf ik ook in Arnhem. Kijk eens, dan zie je daar weer zo'n trolley rijden. Die komt dan direct met lijn 5. Hoe die box direct neemt, hoe mooi dat is, hoe prachtig. Kijk. Kijk nou eens. Kijk eens. Ja, maar je mag zelf ook. Dan moet je zelf eens kijken. Nou, ik vind het echt heel machtig. Ik vind het echt iets apart hoor, echt die trolleybus.